Bestuurders, belangengroepen en het Zeeuws onderwijs. Allemaal probeerden ze vandaag duidelijk te maken: 4 maanden geen treinen is geen optie. Iedereen heeft heel duidelijk, inclusief de gedeputeerden, nogmaals vandaag gezegd: dit is ongewenst voor Zeeland. En verder in het Zeeuwse nieuws. Louter kritiek op Vlaams wegenplan. En Biervliet heeft een eigen oorlogsmuseum. Goedenavond. Een ramp voor onze provincie. Dat was de boodschap vandaag vanuit Zeeland aan Den Haag. Als het gaat om het besluit om tussen Vlissingen en Goes in 2029 4 maanden lang geen treinen te laten rijden vanwege een proef. Maar kwam die boodschap aan? Dat gaan we vragen aan collega Ariane Lafort op het Abdijplein in Middelburg. Ariane, wat is er uitgekomen uit dat gesprek? Nou ja, vooralsnog weinig. Floris-Jan, Zeeland heeft toch een beetje 0 op request gekregen. Want de boodschap was, ja, we moeten dat nieuwe beveiligingssysteem op het spoor toch ergens gaan uittesten. Ja, en dan kom je toch uit op bij een gebied waar relatief weinig treinreizigers zijn. We proberen iets te doen aan de overlast. Er komen vervangende bussen. Het was een besloten bijeenkomst achter de schermen. Maar we spraken na afloop toch nog met enkele Zeeuwse bestuurders die daarbij aanwezig waren. En die vertelden, want het was een bijeenkomst met Rijksambtenaren, dat ze de ambtenaren hadden verteld dat deze proef en 4 maanden de trein eruit tussen Vlissingen en Goes, dat toch echt niet kan. We hebben maar 1 spoorlijn, we hebben maar 1 snelwegverbinding. Het is zo riskant. Dit had niet nu moeten worden besproken, maar veel eerder. Iedereen heeft heel duidelijk, inclusief de gedeputeerden, nogmaals vandaag gezegd: dit is ongewenst voor Zeeland. En als dat dan in Zeeland zou moeten, dan kan het alleen door fatsoenlijk overleg met alle partners die daarbij horen. We voelen ons volstrekt overvallen en moet dit besluit niet in ieder geval worden omgezet in een voorgenomen besluit. Zodat het eventueel nog teruggedraaid kan worden? Zodat het nog terug zou kunnen worden gedraaid. Ik zeg tegelijk dat vanuit het Rijk is geantwoord dat dat niet de insteek is. En hoe werd er gereageerd vanuit de ambtenaren? Ja, toch wel een beetje zo van: we hadden misschien eerder moeten communiceren. Maar dat is niet het probleem, hè? Nee, dat is niet het probleem. Het probleem zit hem erin dat we in een heel kwetsbaar gebied een proef gaan doen waar echt hele grote gevolgen aan zitten. Ariane, verantwoordelijke provinciebestuurder Harry van der Maas was er natuurlijk ook. Hij werd toch de afgelopen dagen een beetje gezien als de gebeten hond. Want terwijl iedereen nog probeerde om dit tegen te houden, was hij al met het kabinet aan het onderhandelen over compensatie. Ja, want die andere Zeeuwse bestuurders die zeggen tegen de gedeputeerden: had nou ook maar met ons gecommuniceerd. Wij wisten eigenlijk niet dat dit speelde. We hadden misschien samen toch een vuist kunnen maken. Maar Harry van der Maas die bijt van zich af. Die zegt: ja, opeens lag het besluit er in die zin van: nou, werd Zeeland toch aangewezen, was de boodschap: dit kan niet anders. Dit is een verplichte opdracht. Dus daarom heb ik gewoon gedaan wat ik kon. Deze gedeputeerde zou geen knip voor zijn neus waard zijn als die voelt dat er een besluit gaat vallen wat niet prettig is voor Zeeland, met heel veel impact, dat hij dan op zijn handen gaat zitten. Wat ik heb gedaan toen ik voelde dat het zover zou komen, en het is zover gekomen, dat er bij dat besluit ook meegedeeld zou worden dat er stevige maatregelen zouden komen om de hinder te beperken. Het is uiteindelijk een beslissing van staatssecretaris Chris Jansen van de PVV. Heeft hij al van zich laten horen eigenlijk, na al die kritiek? Ja, wel in de landelijke media, maar nog niet in Zeeland. Maar dat gaat veranderen eind volgende week. Dan komt Chris Jansen hier op bezoek. Hij combineert dat ook met een bezoek aan Borselen. Maar ja, Floris-Jan, het lijkt me sterk dat de boodschap anders gaat zijn. Zeeland gaat voor de bijl. Ariane, dankjewel. Het Openbaar Ministerie eist 3 jaar cel tegen een 81-jarige man uit Wemeldingen voor het neersteken van een 69-jarige plaatsgenoot afgelopen februari. De man had een conflict met zijn ex-vriendin en haar nieuwe partner. Toen hij verhaal wilde halen, escaleerde dat. De verdediging vraagt vrijspraak. Eind volgend jaar moet de brandweer in Katzand een gebouw hebben dat aan alle eisen voldoet. Dat heeft burgemeester Marga Vermuur toegezegd. Brandweerlieden vroegen om nu eindelijk eens wat te doen aan de verouderde post, die niet meer aan de arboregels voldoet. Zo moeten brandweermensen zich omkleden in dezelfde ruimte als waar de wagens staan. De discussie erover duurt al jaren.
Zeeuwen moeten gaan meebetalen aan de wegen in België. Dat plan van de nieuwe Vlaamse minister van Mobiliteit valt slecht in onze provincie. Zowel inwoners als politici raden het de Vlamingen af om het in te gaan voeren. Kom je vaak in België? Ja. Ja, en hoe zou je het vinden als je voor de Belgische wegen zou moeten betalen? Ja, niet helemaal correct. Want? Als ze zijn al zo slecht, dan ga ik er niet voor betalen ook. Een parkeerplaats in Sas van Gent vlakbij de grens. Zowel Zeeuwen als Vlamingen parkeren hier om boodschappen te doen. De Belgen kunnen beter, dit is een betere weg leggen. Dat vind ik ervan. Bent u Nederlander of Belg? Nederlander. U zou wel willen meebetalen aan de Belgische weg? Ja, dat moet wel, maar in principe komen de Belgen hier ook rijden. Hè? Dus? Moeten zij ook... Die betalen ook niet. Ik ga toch wekelijks 2-3 keren over de grens, dus ja. Ik weet niet wat hun tarieven gaan zijn. Dus dat kan nadelig zijn? Natuurlijk. Als Nederlandse autogebruiker, Ja, want dat bent ja. u wel. Ja, zeker. Ja, dus niet doen? Niet hoor, nee. We zijn toch in Europese Unie. En ik zou zeggen van joh, overal dezelfde regels. Hoeft niet echt, nee. Het is toch in Europa zeggen ze, dus anders ga je erin daarmee beginnen. Hè. Wat zou u ervan vinden als wij als Nederlanders moeten meebetalen aan de Belgische weg? Ja, ik zei het weet je. Nou, die man zag het echt helemaal niet zitten, hè Marcel? Nee, die vond het blijkbaar zo absurd dat hij de vraag niet helemaal serieus nam. Nee, toch, het is een idee hè, van de nieuwe minister van Mobiliteit. Waarom wil ze dit zo graag? Nou, die Belgen die redeneren al dus. Die zeggen, nou, die buitenlandse automobilisten die rijden toch al over onze wegen, vaak op doorreis, naar Frankrijk in het geval van Nederlanders. Laat ze dan ook maar meebetalen aan die weg. Nou, die maatregel die moet al in 2027 ingaan. En die moet jaarlijks 130 miljoen euro gaan opbrengen. Dus dat is niet niks. Maar van de Zeeuwse kant komt er wel steeds meer protest. Buitenlandse automobilisten die meebetalen aan Belgische wegen. In 2007 probeerde België het ook in te voeren. Maar door kritiek vanuit Nederland en de Europese Commissie ging het niet door. Zeeland trok toen samen op met de provincies Noord-Brabant en Limburg en met de ANWB. Als dat heeft geholpen, zou je dat mogelijk nog een keer kunnen overwegen. Maar we moeten toch met z'n allen dat even op de kaart zetten dat dat niet wenselijk is. Wat zou er moeten gebeuren als dit misschien doorgaat of ten dele doorgaat? Nou, in ieder geval een uitzonderingspositie voor de Zeeuws-Vlamingen. Dat zijn ze aan ons verplicht. Wij moeten voor hun de Westerschelde ten alle tijde open houden. Maar voor sommige Zeeuws-Vlamingen is het de enige manier om in de rest van Nederland te komen. Als het plan doorgaat, krijgt een grote gemeente als Terneuzen er zeker mee te maken. Toch is de reactie nog mild. Ja, vanuit Terneuzen denk ik voornamelijk het gesprek gaan voeren. Dus met onze Vlaamse collega's, maar ook samen met de provincie, met andere gemeenten. Om nou eens even met elkaar goed te luisteren van wat is het voornemen wat de nieuwe Vlaamse regering heeft. En hoe kunnen we eventueel samen optrekken vanuit de Zeeuwse kant. Maar dus ook met Vlaanderen van wat gaat dit betekenen voor onze inwoners. Nou, zo duidelijk als die automobilisten waren, zo afwachtend lijken de bestuurders en de politici, toch? Ja, nou het is natuurlijk nog maar een plan. Kijk, het provinciebestuur heeft wel gezegd, mocht het concreter worden, dan gaan we als Zeeland wel weer samen met Limburg en Noord-Brabant optrekken om dit te voorkomen. Politiek gezien moet je het ook wel zien als een plan van een nieuwe Vlaamse minister die even aan het begin van dat kabinet haar punt wil maken. Dat zal ze zeker serieus gaan proberen om het in te voeren, maar ik denk wel dat ze het moeilijk gaat krijgen. We moeten het misschien met een korreltje zout nemen. Misschien wel, ja. Marcel, dankjewel. De SGP op Schouwen-Duiveland heeft een opvolger voor wethouder Paula Schot voorgedragen. Hier te zien op archiefbeeld. Paula Schot moest aftreden omdat zij en haar man de vergunningsregels overtraden bij de verbouwing van hun woning. Haar opvolger, Kees Poortvliet, was eerder raadsgriffier op Noord-Beverland en wordt nu dus wethouder. Een boterham met jam, muesli, komkommer en een ei. Kinderen van basisschool Palmenhof in Sint-Laurens mochten in het kader van het Nationaal Schoolontbijt vanmorgen ontbijten met de burgemeester van Middelburg. Een ontbijt dat niet zonder reden was. Het is natuurlijk ook leren om gezond de dag te starten. Dat het belangrijk is dat je goed voor je eigen moet zorgen. En dat je ook weet van, wat is nou gezond eten voor mij? Het komt namelijk voor dat kinderen helemaal zonder ontbijt aan de schooldag beginnen. Wat vind je ervan dat sommige kinderen hun ontbijt over moeten slaan? Ja, een beetje zielig al. Dan ga je met een niet volle buik naar school. Eerst gaan we natuurlijk in gesprek met de ouders. Van, wat is de reden waarom het niet kan? Hebben jullie hulp nodig? Kunnen wij jullie helpen? En op die manier proberen we samen een oplossing te bedenken. Het is het jongste museum van Zeeland met waarschijnlijk ook de jongste museumdirecteur.
Vandaag opende het Scheldeslagmuseum in de polders van Biervliet. De 21-jarige Rick van der Wallen is de oprichter van dit nu nog kleine museum over de Tweede Wereldoorlog. Maar hij heeft grote plannen. Er is hard gewerkt om de oude koeienstal om te toveren tot museum. Maar het is Rick gelukt met hulp van zijn vader. Vanaf vandaag is in het Scheldeslagmuseum de Tweede Wereldoorlog collectie te zien wat de 21-jarige heeft verzameld in 10 jaar tijd. Nou, met dit tasje, dat is een Engels rugzakje. Daar is het 10 jaar geleden allemaal mee begonnen. Die vond ik bij mijn ouders in de schuur. Die heb ik op een plank gezet op mijn kamer en toen is het gewoon een beetje uit de hand gelopen. In het museum is al veel te zien, maar eigenlijk is het nog niet klaar. Er ontbreken bijvoorbeeld nog informatiebordjes. Maar 9 oktober als startdatum was te belangrijk. In de polders van het museum begon precies 80 jaar geleden de Canadezen aan de verovering van Biervliet. Ik ben toch wel een beetje trots op het eindresultaat en ik ben gewoon blij mee de start, want voor mij is het gewoon de start van het museum. We hebben best wel nog wat plannen en de puntjes moeten nog gewoon op de i gezet worden. Rick krijgt geen subsidie. De verbouwing, de museumstukken, het is allemaal uit eigen zak betaald. Er zijn in ieder geval grootse plannen. Want Rick heeft wel een idee hoe het er over 10 jaar uit moet zien. Nou, dan zou ik er weer een stuk bij getrokken willen hebben. En een grotere, complete expositie die echt het verhaal helemaal vertelt van heel Zeeuws-Vlaanderen en de grensregio. En misschien een voertuig. Maar eerst de openingsweek, waarin het museum iedere dag open is. Daarna kunnen bezoekers een paar keer per maand het Scheldeslagmuseum bezoeken. Het was vanochtend nog wel aardig met de opklaringen, maar daarna werd het toch zwaar bewolkt en kwamen er vanuit het zuiden op de meeste plaatsen ook wat regenbuien bij. Morgen soms weer wat zon, maar zowel vannacht als morgenochtend vallen er weer wat buien. Vrijdag dan zijn er veel opklaringen en dan blijft het bij een enkele bui. Verder is het dan droog. Op onze site lees je nu meer over een bijzonder beeld dat in Goes is neergezet. Het heet Stille Strijd en reist door Nederland. Het staat er om aandacht te vragen voor het taboe rond depressie en zelfdoding bij jongeren. En dat is indrukwekkend, want rond het beeld staan allerlei foto's van jonge mensen die zelfmoord hebben gepleegd. Het hele verhaal lees je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne woensdagavond.